Hey, Erik. Hoe vond je Olga vandaag? Suf. Volgens mij spuiten jullie er vol. We hebben een gezwel uit de hersens gehaald. De wortels zitten er nog, daar konden we niet bij komen. We proberen het nu met bestraling. Hoe lang heeft ze nog? Valt weinig over te zeggen. Zo, gauw opdrinken, bent u weer gauw beter. Hey. Kijk eens. Ik wil niet drinken. Ik wil eten. Iets lekkers. Hier. Turks fruit. Nee, kan niet. Breken mijn tanden. Onzin, je hebt hele sterke tanden. Hier. Nee, ik heb stifttanden. Zit er los. Voel maar. Hoe dan? Zie je nou? Hartstikke stevig. Hier. Doe dan. Pa. Vervel me zo. Zullen we een spelletje doen? Foei, foei, mevrouwtje. Wat zijn wij wild en ondeugend. Omdraai. Omdraai. Zo, mevrouwtje. Nou gaat u lekker slapen. Hallo. Ik zal maar hier blijven vannacht. Oké. Ik zal je wat eten laten brengen.